Het is een feestjaar nu voor de Foekepotters. Ze hebben verzonnen om het 6 keer 11 en 3 keer 11 thema te hebben. Wat was nou het allermoeilijkste? Het was het moeilijkste om deze twee dingen draaiend te krijgen. Maar ook dat is gelukt. En zo werd op deze school carnaval in de lessen verwerkt. Dus weten kinderen inmiddels alles over het feest der feesten. Gekke kleren, gekke hoedjes. Natuurlijk een uitgelezen mogelijkheid voor de Foekepotters om samen met de basisschool de kinderen een stukje educatie mee te geven. Dat carnaval meer is dan alleen maar een biertje drinken en een polonaise maken. We weten ook meer over de geschiedenis en veel over constructies van een praalwagen maken. Dus ik heb er wel heel veel van genoten van het project en ik denk dat de carnaval heel leuk gaat worden. Hier kan dan de prins op staan en we hebben eronder een speelgoedautootje. Die hebben we daaronder verwerkt en verrekend. 6 weken lang leerden de kinderen alle facetten van het carnaval. Want dat is nodig. En om de kinderen te laten weten hoe belangrijk het is in zo'n dorp als dit, vonden we het belangrijk dat wij met de Foekepotters als carnavalsvereniging en de school samen aan de kinderen meegaan. Dit is traditie, dit is geschiedenis. Dit is een wagen van juffrouw Christel. Omdat zij teleurgesteld was dat bijna niemand anders iets voor haar had gemaakt. Ja, nu is carnaval.